De vierde dag alweer van de campagne van de Frieske Top 100. En we hebben er weer zin in. We gaan weer op een pad met artiesten. Net zomaar artiesten. Nee, Reinoud Wijnmeder. Zin in? Jazeker. Ja, mooi man. En Anno weer dan ik verzeld. Ja, zeker. Ik heb er zin in. We hebben er zin in. Wijma en Van der Werf, met u op een paard voor de vierde dag van de campagne van de Frieske Top 100. Ondertussen, blijf vol stemmen. www.friesketop100.nl. Hebben een protte willen? Jazeker, een telefoonnummer en dan vanuit de auto door het hekje tot de blauwe container en dan links de deur. Dit is het door, maar we net hebben een blauwe container. Ja, hier. En dan links de deur. Dit is links. Ja. Volk! Goedemorgen allemaal. Ja, waar zie ik eigenlijk? Ik zie je eigenlijk Jan Jansen. Ja, dat ben ik. Dat is al Jan. Ja. Maar ik zie je eigenlijk nog volle meer Esther Keuning. Die zal ik even roepen. Dag, heel graag. Nou, Esther, jarenlang had die suikerziekte. Daartussenin krijgt Michiel, haar maatje, krijgt darmkanker. Een hele lange weg te gaan, MCL, operaties. Esther krijgt corona. Achtervolgt haar een jaar lang. Dan kan ik in één keer omhoog. Gelukkig gaat het weer bergopwaarts. En bezig bij voetbalvereniging Steekpertswart. En toen zag ik hem actie. Ik denk, hier moeten we bij wezen. Nou ja, ik zeg altijd, ieder huis heeft zijn eigen kruisje. We hebben het wel even voor de kiezer gehad, maar blij met de afloop hoe het nu gaat. Ja. En de partner is ook redelijk oké? Ja, daar zijn we bevoorrecht in. Dat loopt bij een hoop anderen loopt het anders, dus, maar dat gaat hartstikke goed. Dat is fantastisch om te horen. Dan doen wij daar nog wat positiefs bij. Want we hebben 2 muzikanten voor de naam. Dat binnen Wijma en Van der Werf. En die komen voor die spelen. Nou, hartstikke mooi. Wat een verrassing. Ik ben Sabrina Stodo bist. Elke keer praat iemand weten hoe geweldig mal dat ik mij die ben. Ik ben Sabrina Stodo bist. Neem me die liek als die is. En in me niet als die nog prachtiger. De stof van mij bist. Oh, de stof van mij bist. De stof van mij bist. Ja, mooi man. Ik weet, het is wel een door, maar had hij nog hier bekend, dat weet ik net. Ja, hij kan hier. Goedemorgen. Nou, Goeiedag, ik zie je Kirsten. Ja, dat ben ik. Dat bist al. Is je met me rek? Wij zijn bezig met de Top 100 campagne. En dan kregen we een mailtje van je mem. En wat stier er in dat mailtje, mem, van Kirsten? Nou, dat ik het graag Kirsten en Joep iets aanbieden wil, omdat ze vanuit Haarlem hierheen verhuizen binnen. Vorig jaar, hè? Ja, vorig jaar. Ja, wees haast 2 jaar geleden. Ja. Haast 2 jaar geleden, ja. Maar vanuit de stad Haarlem is hierheen gekomen met hun band en ze vielen hun je zat thuis en nou, dat vind ik geweldig. Ja. Wat doe je dan in Haarlem in godsnaam? Daar ga je toch vrijwillig net heen, hè? Nou, eigenlijk net, maar ja, we zijn toch 20 jaar bleun. Maar, 20 jaar? Ja, maar ze zeggen wel van de kist het famke wel uit Friesland, Helly. Ja, maar Friesland nooit. Het famke, nee. Nee. En waar gaat het nou om? We zijn wel maar de campagne voor de Frieske Top 100. Stemmen. De Frieske Top 100. Kirsten stemt, hè? Maar we hebben wat voor die naam. Niet wat, we hebben 2 fantastische muzikanten voor die naam. Nou, fantastisch. En die spelen speciaal voor Dij en Joep straks een mini-concert. Oh, nou, geweldig. Fantastisch. Super deluxe. Prima. Ik heb koffie en gebak. Kirsten zoekt naar de schoonheidsspecialisten, hè? Ja. Absoluut net nodig, Kirsten. Zwaar je dat een lood klappert. Zwaar je dat de sfeer goed is. Zwaar je goed voor jezelf. Dan gaat het niet mis. Maakt je de scènes in het volle licht. En waar het donker is het net om een nacht. Ik zie je zo lang terug. En krom is recht. Ik ben zo gek als een speaker. En vleen ik uit de bocht. Zwaar je dat een lood klappert. Zwaar je dat de sfeer goed is. Zwaar je goed voor jezelf. Dan gaat het niet mis.
Zwaar je dat de sfeer goed is. En zwaar je goed voor jezelf. Dan gaat het niet mis. Zwaar je dat de loot klappen. Zwaar je dat de sfeer goed is. En zwaar je goed voor jezelf. Dan gaat het niet mis. Zwaar je dat de loot klappen. Zwaar je dat de sfeer goed is. En zwaar je goed voor jezelf. Dan gaat het niet mis. Zwaar je goed voor jezelf. Zwaar je goed, dan gaat het niet mis. Lars William zelf. De Frieske Top 100. Toch een tikkeltje gespannen ben ik, want ik zit op een plek waar ik werkelijk nog nooit best heb. Dan ren ik toch al even mee in het omroepwezen. Maar ik zit nou ergens op de 4e etage van het politiebureau in Ljout aan de Halsmeerweg. En daar is een man en daar moeten wij bij langs. Hij had Joert zijn allerlaatste werkdag. Alles onder controle, Peter? Nou, dat hoop ik. Dat hopen wij. Leid u naar Jaap. Jaap Bos. Want daar gaat het om. Ja, zeker. En dan komen we. En Jaap Bos, nou ja, het is een bijzonder mens, hebben wij begrepen. Ja, nou is het dus de kunst om Jaap Bos te vinden. Bist u dat? Ja, hoe is dat zo 40 zit je? Dat is toch Sinterklaas, of net dan? Ik wel, ja. Ja, ik ben ook wel Dat wel de hulp, hè? De hulp Sinterklaas, ja, natuurlijk. Maar dat wij daar hier aantreffen op een toontje. Want ik dacht dat toontje is altijd op die Pakensteeds passen moesten. Ja, dat is inderdaad weer. Maar dat doe ik om een 14 dagen. Oh, dat was nog maar 14 dagen. Ja, Bos, dan heeft Stuart een allerlaatste werkdag bij dit prachtige apparaat dat wij de politie nemen. En ja, dan binnen de collega's die hij een beetje aan het verrassen binnen. Want hij krijgt al een lekkere lunch, zo had ik begrepen. Ja, het is fantastisch. Is het fantastisch? Ja, we eten eigenlijk vaak toons en broodje. Ja. Dus ik hier de bestelling al terug, jongen. Oh, je bestellen dan wat bij de snack, bij de snackboer. Ja, we bestellen dan wat. Donderdag snackdag. Ja, zeker. Ja. Lekker. Maar ja, nou, dit had ik net verwacht. Nee. Waarom, Petra, moesten wij hier komen, bij Jaap? Nou, omdat Jaap voortgaat en wij hem eigenlijk niet missen kunnen. Oh. Want hij regelt altijd dit soort feestjes. Het artistieke stikje. En we zijn dan, is het wel leuk, want Jaap houdt heel erg van jongen en van theater. Ja. Dat er een concert voor hem is. Ja. Dus vandaar. Dat is wat wij via die collega's bij die brengen nou. Een privéconcert. Nou, bijzonder. Ja. Ja. En weet wie dat was, Hille? Hassels jongen? Ze staan vlakbij die. Ja, Jaap. Ja, Jaap. Ja. Het wereldberoemde duo Wijma van der Werf. Ja, jongen, maar ja, die zou je nooit zo dichtbij, hè? Nee, man. Dat is lieken het hele oor. Ja, man, en op televisie ben je volle knapper. Ik weet het, jongen. Maar ik hier iedereen zijn, ik ben 48 hier, dik 48 hier in het dienst. Ja. Maar dat is net zo. Nee. Hoe lang is het vol? Zo'n 40. Valt me vies hoor, ja? Valt me vies hoor, jongen. Ja, dat is waar. Wat vind je nou het leukste onderdeel in die politiewerk? Ja, ik ga meerdere leuke dingen. Ian? Ja. We nemen Ian. Nou ja, het forensisch werk, dat vond ik inderdaad heel leuk. Maar ik vond het altijd, ja, het mooiste vind ik altijd met mensen omgaan. En dat is nou, die houden het voor de mensen en voor de mensen budgetten kennen. Ja. En speciaal voor die maakt we een concert hier. Omdat als laatste dag, die politiedag, die laatste dag nooit vergeten is. Nou, ik vind het geweldig. Nou. Smelle kreften, brede stritten, dan werd druk, dan werd verlitten. En als ik in een steegje ben, kom ik geregeld kundertje in. Volle bussen, volle treinen, grote parken, lietse pleinen. Simmers zit in iepen feestjes, vogels, katten, hoenen, meesken. Dit is de stad dat ik van houd. Dit is de stad van de brood. Alle kroegen, alle meesken, meer kiest ik net weesje. Het is een stad dat alles wat ik wil.
En ons af hier alweer dag 4 van de campagne voor de Frieske Top 100. Mijn dank Wijmer van der Werf. Hebben we een mooie dag, hoor? Ja, hartstikke mooi. Ja, lekker man. Ja, Zeker. Lekker spelen. En we komen overal. En dat geldt echt van morgen. Want dan ben we er weer. Maar weer nieuwe artiesten. En net de meesten. De kast docht morgen mooi. Ondertussen blijf stemmen op de Frieske Top 100. Friesketop100.nl. En wij zeggen graag ontmoeten. Omroep Friesland, de Frieske Top 100.